U bent fotograaf en niet zomaar een, want u heeft best bekende mensen mogen fotograferen, zoals Von Karajan. En hoe heeft u dat eigenlijk beleefd? Nou ja, eigenlijk vond ik min of meer een eer dat ik hier kon. Maar dat voordat ik het mocht, tenminste de toestemming kreeg, nou dat had iets wat voeten in de aarde. Maar Karajan, die ja, net een fotograaf geloof ik, in Zweden was dat geloof ik, klap gegeven en die wilde niet verder, want die had ze gefotografeerd zonder dat toestemming. Maar dat bleek dat ze dan allemaal flitsten. En dat kan ik voorstellen, als je elke keer zo'n blitz kreeg. Dus afijn, en toen zat ik in Wenen op mijn fotoopleiding. En toen hadden ze het erover, fotograaf. En toen zei ik voor de grap tegen mijn leraar, ik zeg, goh, ik ga eens proberen om te fotograferen. Dan schoten ze allemaal in de lach. En ja, die zegt, nou als het lukt, dan mag je de rest van het jaar doen wat je wil. Ik zeg, nou dat ga ik proberen. Enfin, en dan ineens gaat de deur daar open. En dat zie ik nog altijd, komt dan een leuke meneer zo. En ik zie hem naar binnen, die kijkt zo, en die kijkt zo over zijn breedje. En die kijkt hij zo naar die mevrouw die met mij spreekt. Kips nog was? Ja, de her mocht hij niet spreken. Ah, kom ze hierheen, zegt hij. Dus ik kom dan binnen. En dat bleek de grote baas te zijn van de Wiener Philharmoniker, die min of meer ja, regelde wat er allemaal gebeurde. En toen ik dan die Karajan gefotografeerd had, dan ben ik een keer in de staat geweest om dan die Karajan zelf een keer te ontmoeten. En dat was net in die tijd dat Karajan hier in Breskens bij Frans Maas een jacht besteld had. Tenminste, maar niet hier in Breskens, maar dan natuurlijk op de Hiswa, geloof ik, in Amsterdam was dat toen. En dan was die Karajan, ik bedoel, die was dan hier in Breskens ook geweest, was ik inmiddels te weten gekomen. Dus die moet Breskens gekend hebben. Hè? Daar ging ik kijken waarschijnlijk hoe zijn jacht was. En toen kwam ik net een keer terug hier in Breskens. En dan lag de hele Sarah. Dus toen dat wist, ik dacht, nou, als ik die Karajan nog een keer ontmoet, want hij zou weer dirigeren, geloof ik, Richard Strauss, 100 jaar, een van de jubileumsconcerten, dus daar wilde ik ook bij zijn en dat is ook gelukt. En dan had ik een paar foto's gemaakt van het midden uit de zaal en dat had hij gezien. En dan had iemand van de Philharmoniker gevraagd, blijkbaar, dat bleek allemaal achteraf. Dan, ja, dat was zo. Toen dat afgelopen was, dan, dus je had dat gezien, dat had ik in de pauze of tussen de pauze. In de pauze had hij blijkbaar met iemand van de Philharmonicus contact gehad. En dat bleek achteraf, want dan was Wobis, dat was de directeur, of tenminste die had het toen allemaal voor het zeggen bij de Philharmoniker. Die zei toen, kom ik mee. En dan dacht ik, dus ik kijk, dat is onze fotograaf, zei hij zo tegen Karajan, hier de fotograaf. En toen zei ik het, uit Breskens. Hij reageerde helemaal niet. Goed, zegt hij. Die zei verder niks. Maar ik zei met opzet uit Breskens, hè, want hij had hier zijn jacht, die was hier geweest. Hè. Nou, dan moet je toch ook echt keihard zijn, totaal niet op reageren. Ik zag niks. Hij zei, dat is natuurlijk dat is heel gek, hè. Want ik bedoel, als ik zeg Breskens, ja, die was hier in Breskens, dat was misschien wel beneden zijn stand dat hij Breskens bezocht had. Want hij is nu Amsterdam gezegd, oh in Amsterdam, ja, dat kan wel. Maar Breskens, plaatsje aan de Schelde, niemand weet wat het is. Dan moet ik wel zeggen, als je hier Karajan, de naam Karajan noemt, dan denken ze dat is de middenvoor van Inter Milaan of zo, als voetballer. Kunt u even vertellen wie u precies bent? Wie ik ben? Ja. Dat
Dat is wel een leuke vraag. Nou, ik ben eigenlijk iemand, geloof ik, die 3 levens gehad heeft. Dat is eigenlijk heel kort.